niet. En ook dat de koffie en de hele, alles en alles is smeer. En je, een helder. Ja, en daar kwam eens een beer. Het trok mijn zwaard en sloeg zijn kop eraf en het bloed spoelde. Nee, dat kan ik ook niet vertellen. Capitano. Juffrouw Colombina. Ik heb een vraag. Volgens mij bent u een wijnkenner bij uitstek. Bij uitstek natuurlijk. Nou heb ik een wijntje gekocht en daar staat wel een mooie jaartal op, maar ik weet eigenlijk niet of het wel goed is en dan dacht ik, zou u dat eens willen proeven voor mij? Maar natuurlijk, Colombina. Nou. Dat is een blanke, rondborstige wijn. Hij ruikt deodorant-achtig. Is het wel goed dan? De afdronk is ook zeer bijzonder. Ja. Ja, dat is een geweldige wens, geen te zien. Volgens mij moet hier ook een zelfgemaakt pasteitje bij. Wat dacht u daarvan, kapitein? Zeg, Corbin, volgens mij zou het heel goed zijn als ik hier als een heerlijk zelfgemaakt pasteitje bij zat, hè? Gaat het goed? Kijk eens. Oh, onmiddellijk gewaarschuwd, dus vers van het net. Ja, want ik vind dat een vrouw ontzettend goed moet kunnen koken. Weet je wat ik nou vind? Dat een vrouw, die moet ontzettend goed kunnen koken. Dat is het ook een kwast, hè? Ja, ik stel me zo voor, hè, ik stel me zo voor dat als ik getrouwd ben en dan staat mijn vrouwtje te kokerellen achter het fornuisje. Ja, dan roert ze in het potje. En dan zegt ze, kapitein, moet je proeven, schat? Een beetje te zout. Oeh, dan haal ik er gewoon wat zout uit. Ja, maar nu is er, heeft het toch een smaakje dat loopt van tevoren het water over in je mond. Ja, het is een heerlijke exquise. En dan dekt ze je tafeltje met prachtig tafelkleed. En ja, en dan kom ik thuis, hè. Dan kom ik thuis van mijn reis. En dan ga ik op de bank zitten. En dan komt zij naast je zitten. En dan zegt zij, dag mijn lief. Ja, en dan zeg ik, vrouwtje lief, zou je even voor mij mijn laars willen uittrekken? En als hij je niet uitgetrokken, dan zeg ik van, vrouwtje lief, zou je dan even mijn andere laars willen uittrekken? En dan zegt zij natuurlijk, ja hoor, mijn kapitanootje, dat doe ik graag liever. Maar als wij eenmaal getrouwd zijn, dan doet ze dat niet meer zo graag. Dan gaan we aan de ketting. Och, je hebt wel zware laarzen, zeg. En als ze dan mijn laars heeft uitgetrokken, dan komt ze bij je. En dan gaat ze op je schoot zitten. Dan gaat ze op mijn schoot zitten. En dan legt ze de armen om je heen. En dan zoent ze je. Ja, en dan zeg je, vrouwtje lief, zullen wij... En dan zegt ze ja. En dan zeg ik... Ja. En dan zeg ik, mijn lieve, lieve Isabella. En dan zegt zij, jij monster, jij bedrieger, die puber, die giegelbek, dat bubbeltje en verdorie, al mijn lekkere pasteitjes opvreten en ook nog mijn wijn, kijk, de helft er al uitgedronken. Isa,
Bella, jij kan nog de rest kan jij van mij krijgen, Capitano. Kijk eens die heerlijke dikke schouders zonder gezicht. Die krijg jij helemaal van mij, Capitano. Bijvoorbeeld krijg je die helemaal in je strot. En je krijgt er nog een flinke zout en een lekkere wijn. Kat wat zand in mijn ogen, klein ongelukje. Ja. Harlekino. En die zeerovers, hè? Die zeerovers die zijn toen tegen mij over 10 jaar. In het Stitswillebos kom je terug. En dan pak je je de hele nacht nou vandaag op de kop af. 10 jaar terug zijn. Wat? Hé, hey, ja. Het is ook niet doen. Ach, nou eens. Welke boom zal het zijn? Ik zie nog geen boom. Wat struikjes en dergelijke. Stompies. Ja. Stompies. Oh, het was een grote boom. Hoe groot? Nee. Kijk eens. Waar? Daar. Oh. De boom. Met de schat. Van die gemene zeerover. Hij had zo'n grote neus. Hij had een rode baard. Ja, dat is rood baard. Ja, dat is ook een hele gemene rover. Oh. Als hij nou even op de uitkijk gaat staan. Daar, want je weet het nooit met zeerovers. En als je hik hoort, dan is het die zeerover. Oh, dan ga ik weg. Driepoot. Daar. Een scholletje in de tas. Oh, als jij gaat spitten. Oh, daar achter die boom. Oh. Beetje gaterig, maar wel lekker. En, al wat gevonden. Over me toch niet bedrogen. Oh, ik pak hem zelf wel. Is ook veel te zwaar voor jou. Oh, dat ik zo met mijn rug dit moet doen. Als jij even op de uitkijk gaat staan. Alweer? Ja. En ik heb nog het staartje en het kopje voor je achtergelaten.